Ik weet nog de eerste keer dat ik mijn voorganger overnam, dat hij mij de weg liet zien hoe het hier naar boven gaat. Zijn we er nou nog niet? De klim is ongeveer een dikke 200 treden en je komt ongeveer op 45 meter hoogte. Het is gewoon elke keer weer een belevenis. Het is UNESCO immaterieel erfgoed. Het omvat 53 klokken en daarmee is het een van de allergrootste in Europa. Het is een onderdeel van de stad. Het is een verzameling van klokken. Aan de binnenkant zit een klepel en is verbonden met een horizontale draad die naar een hefboompje gaat, wat uiteindelijk in het klavier komt. Zodra als je een toets van het klavier beweegt, dan trekt die aan die draad en dan gaat de klok klinken. Wanneer er een concert daarboven plaatsvindt, je ziet mensen die op de fiets voorbij komen, die kijken naar boven, waar komt dit vandaan, die stoppen. Het klinkt over de hele stad. Well, it's absolutely fantastic. Ja, de muziek is heel fijn. Het is een heel mooie keuze qua muziek. I mean, where else can you get church bells with classical guitar or electric guitar and playing classical rock songs? He's killing it. Als je eenmaal aangeraakt bent met dat virus van het carillon en je hoort mensen als je beneden komt jouw laatste liedje nog eventjes meefluiten, dan weet je, ja, dat is het gewoon.